Wij staan hier nu op de markt van Dokkum. En vandaag is het plan dat ik samen met mijn team hier aan alle ondernemers tulpen, een bosje tulpen uitreik. Die tulpen die komen van Jup van Holland. Willem die staat hier naast me, die heeft vanochtend nog heel vroeg die tulpen gebracht. En wat willen wij ermee? We willen ondernemers hier in Dokkum die het heel zwaar hebben. Sommigen zijn helemaal dicht, die hebben 100% geen omzet, wel kosten. Sommigen hebben het even wat minder, maar het is voor hun ook niet makkelijk. Willen we laten zien dat we samen staan. Dus samen komen we daar doorheen. Staat ook hier op het kaartje. En wij zijn duurzaam voor elkaar. Dat is sowieso ons slogan van ASN Installaties. Duurzame installaties. Wij krijgen het duurzaam voor elkaar, maar wij zijn ook duurzaam voor elkaar. En dat willen we nu ook uitdragen, indien wij ondernemers een hart onder de riem steken en zeggen van hey, wij kunnen het, wij komen er samen doorheen. Ik heb een lijstje hier, ik ga vandaag in de Breedstraat bij ik denk 30 ondernemers langs en het team gaat in totaal bij 150 ondernemers langs en voornamelijk ondernemers in de binnenstad. En ondernemers die het op dit moment heel zwaar hebben omdat zij misschien gesloten zijn, anderen hebben weer een betere omzet. Die ondernemer proberen we te pakken. Wij kunnen lang niet alle. Het is meer een teken van hey, we zijn daar en we moeten hier samen doorheen komen door deze crisis. En het wordt ook weer beter. Het is nu even wat donker, maar er komt weer licht. En dat licht dat dragen we uit met die prachtige tulpen en die kleuren van Jup Holland.